We zijn vanmorgen om 1:00 in de planning weer begonnen. Juist hebben we alles opgezet. En tentje erbij, een hittekanon. En vanuit het paard moeten we knallen. Maar we zijn 1:00 weer begonnen. Ja, even bij meer een ware actie. Ja, maar dat wie wel meer waar van de morgen. Ja, klopt. Absoluut. We toch de wacht even aan, de dag is langer aan. Nou, gelijk hij hem, want je hebt weer wat mooie apparatuur te staan op de kanaal. Absoluut. En die andere man die had een mooie kanon in elkaar knutselen. Dus dat wil ik wel. Dat ga ik wel jet. En ja, ik ben altijd wel een aardige groepje die je knalt. Dus, En je hebt je verder ook goed van elkaar, wat heb je al staan? Ja, wij hebben een mooie tenten. En dit is een hard haventrein. Dus ik een hokje met water en stroom. Dus dat ga je dan ook mooi van elkaar. Het paardje is verhurren, dus we hoeven ook niet in het rek. Dus in wezen is het mooi waard. We willen al een beetje kleren op het middenwaar, zeg maar. Alleen nu moeten we nog zien dat de litten een beetje in kennen, want het waait je onvoeg. Ja, je maar echt zitten weer in, wil dat wat? ja, het gaat best. En die bal, we zijn al een paar ballen hier op het dik waait. Maar verder gaat best. De litten wel wat vrijer, die gaan wel in de goede richting. Ja, en we gaan hier alles wat we nodig hebben. Snet en knakwasten. Broodjes hebben we van de koop, die sponsort dus. Dus dat is echt best genoeg. Nou ja, wat wil je nog meer?